Rosalie said, I don't think that it matters. Gaat hartstikke goed eigenlijk. Ja, ik heb een lange tijd niks meer gedaan eigenlijk. Nou, niet niks meer gedaan, maar ik heb mijn kop niet laten zien. Dus ik was bezig met een studio te bouwen, die ik op het platteland van Groningen nu heb in een kerkgebouw. Eigenlijk zo na corona, of tijdens corona. En ja, ik vond het heel lastig om in die tijd te zeggen van ik ga het weer allemaal opnieuw beginnen, wat iedereen toch wel moest doen. Dus dat was een psychologische drempel voor mij. Totdat ik een tijdje geleden dacht van, nou ja, nu heeft het lang genoeg geduurd. Love is catching up. I try to stay in